slagroom. Heel zwaar om open te maken. Hoi, welkom bij Your Today. Ik ben Kimora, voor de mensen die dat nog niet wisten. En ik zal voorlopig heel veel leuke video's voor jullie maken. En zoals jullie zien sta ik hier in de keuken. Want ik was vanochtend de Meiden Magazine aan het lezen. En toen zag ik allerlei soorten pizza's. En het waren niet normale, maar zoete pizza's. En ik ben super dol op pizza's. Dus we gaan vandaag testen hoe ze smaken. En wat je natuurlijk nodig hebt, is een kant-en-klare pizzabodem. En hier hebben we wat fruit, banaan, aardbei en natuurlijk disco dip. En hier hebben we nog een aantal siroopjes en allerlei zoetheden, zure matten, stroopwafels, noem maar op. En natuurlijk mijn favoriet, Nutella. Ik kan niet zonder in de ochtend, in de middag, in de avond, gewoon elke minuut van de dag Nutella. Nutella. En natuurlijk de oven. En die moet je voorverwarmen op 200 graden. Nou, dit is hem geworden en dan gaan we hem nu versieren. We gaan natuurlijk beginnen met de Nutella. Fijn geluid. We gaan natuurlijk een hele dikke laag Nutella doen. Want ik hou natuurlijk van Nutella. Ja, perfect. Dan gaan we nu beginnen met het versieren. Laten we beginnen met de banaan. En dan ga je die gewoon in stukjes snijden. Zo. Nou, ik ga de plakjes niet al te dik maken. En ook niet te dun. Dan gaan we nu de stukjes banaan op de pizza leggen. Zo. Ik leg ze gewoon in een rondje. Ik ga de laatste paar stukjes banaan erop leggen. Zo. Dan gaan we nu verder met een paar aardbeidjes. Die gaan we ook snijden. Ik vind aardbeidjes af en toe heel zoet, maar ook heel bitter. Ik denk dat ik er nou wel genoeg heb. Nou, ik heb nu de aardbeidjes en banaantjes erop gedaan. Maar ik heb nog een heel lekker ingrediënt. Slagroom. Nou, ik vind slagroom heel lekker. En het smaakt zeg maar op een of andere manier naar niks. Maar het is toch heel zwaar om open te maken. Ja. Dus we gaan er gewoon lekker extra veel op doen. En dan doe ik er ook nog wat disco dip bij. We gaan hem gewoon lekker over het slagroom heen doen. Dan heb ik nu al de disco dip erop gedaan. En ik vind hem eigenlijk wel heel leuk. Hij ziet er heel lekker uit. Ik zie blauw, ik zie paars, ik zie geel. Ik zie allerlei kleuren. Nou, ik ga er gewoon een stukje ervan snijden. Dat is echt lekker. Nou, ik vind hem in ieder geval super lekker. Maar ik vind dat hij nog lekkerder kan. Dus ik ga lekker alles er overheen gooien. Tada! Dit is het resultaat geworden. Ik ben er zo blij mee. En dan ga ik hem nu echt proeven. Ik hoop dat hij lekker is. Jongens, ik vind hem echt heel lekker. Ik heb nog nooit zo'n zoete pizza gehad. Nog nooit. Ik vond het super, super, super lekker. En ik weet, mijn moeder houdt er niet zo erg van omdat het dan een kliederboer wordt. Maar ik vond het heel erg leuk. En het is ook hartstikke makkelijk om het thuis te maken. En ik heb er in ieder geval van genoten. Dus ik hoop jullie ook. Dus vergeet natuurlijk niet om een blauw duimpje omhoog te doen. En te abonneren. En dan zie ik jullie de volgende keer. Doei!